Hallo, hallo, hallo dames en heren. We gaan even kijken. De maand van april. Gaat even kijken wat gebeurt. Oké, dus dit is de lezing voor de Ram. Het is je verjaardag, de 2 eerste week. Gefaciliteerd met je verjaardag. Ik moet hier lezen uithalen voor de verjaardag voor jullie. Alright, dames en heren. Mensen recognize that a maagman. A maagman was a human smuggler person. A maag. Whether this is a buitenlander maag of een maag die woont in Nederland, maar deze man is connected met some sort of a human smuggling operation. En mensen gaan nou achterkomen en gaat dit echt stoppen. Oké, deze maagman wordt gepakt. Ik zie dat in een lezen, in de maagman lezen, ga je eens even kijken, een maagzakenman. Dat de overheid of authority have de hoge op this maagman. En this maagman is a human smuggling and run a human smuggling operation onder de dingen. Nou, this kan een man zijn dat is connected met a worldwide bureau. En wanneer ik zeg worldwide bureau, ik heb dames en heren gezegd dat er zijn ergens waar mensen zetten CV op, dat daar zijn mensen dat doen iets on the behind the scenes. Deze maagman wordt gepakt. Nou, mensen nou recognize that a house is voor een stiermaak of steenbok. Mensen recognize dat jullie ram verbruik of gebruik een ramli of boodschappen person en had de documentatie van de huis van een steenbok person aan deze jonge vrouw gegeven, een ramli of boodschappen person in de verleden. Mensen recognize dat de house is niet voor deze person. De eigenaar woont in haar huis. Mensen nou recognize dat jullie ram was degene dat copy some sort of a documentation van een steenbok house en gaf het aan een ramli of boodschappen person. En het wordt gecanceld en een nieuwe contract wordt gecreëerd. Omdat mensen recognize dat deze ramli of boodschappen person heeft geen house. De person heeft geen hypotheek en heeft geen house. En dat snap ik niet. Hoe kan dat in het Nederlands gebeuren? Als is niet criminaal. Die doet dat soort dingen. En de vrouw woont, de steenbokvrouw woont in haar huis. Dus hoe kan dat een informatie? Als de vrouwhuis was niet ingebroken. En dit is een steenbokhuis dat was ingebroken. En mensen gaan nou recognize dat jullie ram was achter de inbreuken van deze persoon huis. Omdat jullie ram copy documentatie en informatie in deze steenbokhuis. En gaf het aan de Leo of aan de ram. Dus nu hebben ze bewijs en feiten dat de eigenaar van het huis is een steenbokvrouw en woont in haar huis. En haar huis was ingebroken in 2012. En mensen recognize dat jullie ram hebben het gedaan. Want zo kom je aan de hypotheek en de documentatie van de vrouwhuis. Maar niet het geweten dat de vrouw had het veranderd. En zo word je kapot. Criminal. Dames en heren, ik kan het niet tekenen. De criminaliteit in Nederland is zo gestegen over de laatste 30 jaar dat het is niet meer normaal wat mens doet. Oké? Dus de vrouw woont in haar huis en alleen te weten. En ja, de vrouwhuis was ingebroken in 2012. En de vrouw had opgegeven omdat de vrouw had een USB stick in haar computer gevonden met je initial. En ze had het aan de politie gegeven, maar toch, er was geen onderzoek gedaan van wegens, er is geen sprake van inbraak. En dat is wat nou creëert zoveel chaos, omdat iemand wil geen onderzoek doen om het onder de tapijt te vegen. Dat is corruptie. Corruptie. En wanneer de vrouw dan stevig in haar schoenen en zegt nee, een onderzoek moet hier komen van wegens door de, ja, er is geen sprake van inbraak. Dus veeg het onder de tapijt. Nee, dames en heren, van wegens doordat deze dingen gebeurt, mensen, informatie en data. De vrouw heeft haar American family, haar American ouders, informatie en data hier.
in haar huis. En daarom wil ze gewoon beschermd haar ouders en haar eigen informatie. Zo is dat een informatie van de vrouw kind. Haar ouders was gepleiten door Julie Ram, dat is in de huis. De vrouw huis ingebroken. Maar wat jij dan niet geweten was dat de hypotheek van de huis was from the motherfucker criminal. Goed, zo. Dus, je hebt mee te maken met de rechter. Nummer 11. Rechter. Divine rechter en de rechter. Omdat de rechter gaat nou recognize. Oh God. Zo komt die mensen aan de vrouw data en informatie. Dames en heren, ja. Dus een eind. Omdat mensen recognize hoe Julie Ram had zoveel verschillende inkomsten. Oké, want Julie Ram had gewoon in een probleem waar je had geen inkomsten. En mensen gaan nou zien, wat is de connectie? Hoe ken je deze vrouw en hoe heb je connectie met deze vrouw? Julie Ram, deze vrouw was een oude coworker. Het was niet echt een coworker, want deze vrouw werkt voor een bedrijf dat zal jouw bedrijf opkopen. En in de tijd van de overleggen om het bedrijf op te kopen, het bedrijf is failliet geraakt. En vanaf daar is jouw leer kennen met deze vrouw. Wil je verder gaan met deze vrouw? Deze vrouw zegt nee, ik wil niet ik wil niet gaan werken voor mezelf. Jij wil echt zaken doen met de vrouw. De vrouw zegt nee. En de vrouw intuition was right. Jij bent niet kosher. En wat heb je gedaan? Omdat de vrouw is bevriend met je vrouw. En jij ging en de beste vriend van de vrouw is bekend met jullie. Which is een tweelingman. En jullie hebben de tweelingman uitgenodigd. En het sleutel van de tweelingman gekopieerd. En in de vrouwhuis gegaan. Omdat de vrouw komt thuis en zag in haar computer een software, een boekhoudend software. Dat je wil. En de vrouw wil het niet aan jou geven. Omdat je had geen geld. Dat je had je USB stick. Je vergeet je USB stick in de vrouw computer. En ze gaf het aan de politie with your initials on. Eind. Omdat nou gaat ze nou recognize hoe kom je aan de informatie en de identity van deze vrouw. Hoe kom je in aanraking met deze vrouw? Dus een eind komt voor Julie Ram. Leugens en deceptiveness, want het stier behind ook some sort of a contract. A stier now recognize dat je had gelegen en bedrikker. A stier recognize dat je had geen contract, geen overeenkomst met niemand. A stier now recognize dat je had gelegen en bedrikker. Om hoe je krijgt inkomsten. Je laat de stier bepaalde dingen doen. Dat was niet van toepassing. En de stier gaat de stembok helpen om even een situatie te rekken. Omdat de stier heeft nou bewijs dat je bent niet de eigenaar van een huis of een pand of een zaak. Ik zie dat iemand blijft trouwen. Iemand blijft echt trouwen naar een jonge watermanweeskel of tweeling. Deze jonge tweeling is nou achtergekomen wat zijn vader heeft gedaan. Deze jonge tweeling recognized dat zijn vader hij of zij in problemen gekomen. De vader heeft Julie Ram geholpen om some sort of documentatie en informatie vanaf iemand telefoon. En nou, deze jonge man recognized dat zijn vader hem in problemen gezet. Omdat mensen recognize dat is een jong tweeling dat jullie gebruiken een man om documentatie en informatie van een vrouwhuis te krijgen. Deze jonge man is degene dat access de telefoon van de stembokvrouw of de telefoon van de persoon om aan zijn vader documentation en informatie te geven aan Julie Ram. Oké, je gebruikt een man om contact met de vrouw te komen en de vrouwhuis te bouwen, zodra hij had contact in de huis van de vrouw. En nu komt ze achter wat Julie Ram heeft gedaan. Dus de hele network, de hele criminal network is nu naar beneden.
There's some sort of a nieuw contract word gemaakt voor een huis, omdat mensen recognize de leugens en deceptiveness van jullie ram. Dat je had niks, je houdt niks, het huis is niet voor jou. Je gebruikt iemand anders naam om some sort of een hypotheek aan te komen. Zeg maar dat een ander huis was voor jou. Mensen recognize, de vrouw woont in haar huis en heeft geen contact met jou. Geen zakelijke relatie met jou. Geen contact, relatie met jou. Dat je hebt gelicht en bedrieger. En gebruik een zakenman om in contact met die vrouw te komen. En de zakenman gebruikt zijn zoon. Dat is een tweeling om de telefoon te access van de vrouw. Het komt uit. Dus een nieuw contract wordt gemaakt voor de vrouw. Mensen is nou van op de hoogte over de leugens en deceptiveness van jullie ramman. Ja, zo falsita. De 3 van staven. Falsita. Dus dit is het, dames en heren. Een ramman gebruikt Alia buitenland, een meisje, om te doen zoals zij was een Amerikaner dat woont in Nederland. Deze man accesste vrouw, de Stenbok-vrouw, data en informatie vanuit haar huis, gaf het aan Elia buitenlander en probeer om te doen zoals dat Lia buitenlander is de echte person. Omdat die echte person, which is a divine feminine, zei, no, ik wil geen zakenrelatie met je hebben. En wat hij deed, hij heeft in de vrouwhuis ingebroken, gaf een buitenlander Leo de vrouw data en informatie, zodat hij kon een hypotheek op de naam van de vrouw en no mensen recognize Jesus fucking Christ. Maar ja, als hij had een onderzoek gedaan, wie heeft ingebroken in de huis? Dames en heren, als iemand heeft ingebroken in je huis, dan moet mensen komen binnen een vingerafdruk om te doen. De vrouw woont alleen in haar huis. Als zij komt thuis en ziet dat de man was in haar toilet plassen en ze gaat het opgeven dat iemand is in mijn huis ingebroken, ook dat er geen door en ram is verbroken, iemand had een kopje van haar sleutel. Mensen kunnen in mensen naar huis gaan met het kopje van de sleutel. Want ook daarna achter, toen de vrouw op de sleutel aan haar deur veranderde. En dat is de reden waarom hij gebruikt deze zakenman om contact met die vrouw te krijgen. Omdat niemand kon in de vrouwhuis. Omdat die vrouw had de sleutel aan de deur veranderd. Nieuw slot opgezet. Daarna was iemand met dingen slot, van die slot te maken. Zegt, nee mevrouw, iemand met een police-sleutel zit in je huis te komen. Ja, het gebeurt in Nederland, dames en heren. Het gebeurt in Nederland. 2012. Oké? En zie, falsita, van nou maken mensen recognize dat deze Leo is niet van Nederland en deze Leo gedraagt de informatie van de vrouwhuis, de Stenbok vrouwhuis, dat was ingebroken in 2012. Here it is. Want de man, jullie ramman, verbruikt in de Stenbokhuis. Omdat de Stenbok zegt, nee, ik wil geen zakelijke relatie met jou. Want de Stenbok ziet dat je was niet kosher. Here it is, dames en heren. En dat is het. Iemand op de onderzoek onder de tapijtgefaker. En dan krijgt de vrouw, oh je mag slachtoffer help krijgen. De vrouw denkt, besodemieten jij nou op je slachtoffer help? Ik ga even naar Amerika te kijken om te zien wat gebeurt met mijn ouders informatie. En toen de vrouw is naar Amerika gegaan om te investigeren. 3 jaar zit de vrouw daar om te investigeren. Wanneer jij was degene dat heeft in de Stenbokhuis ingebroken, gaf de Stenbokhuis informatie, documentatie van haar huis aan Alia gegeven. Wanneer jullie kon niet meer in de huis komen, jullie gebruiken waterman. En de waterman gebruikt zijn tweelingkind om bij de vrouw telefoon om te komen en de vrouwhuis helemaal te verbouwen. Omdat jullie weten dat de vrouw had geld in haar rekening. Jullie zijn motherfucking criminals. Criminals. En here it is. De Leo gaat in de gevangenis samen met je motherfucker. Dames en heren, deze gebeurt echt in Nederland. Dat jij denkt dat geen crime gebeurt in Nederland. Er is heel veel crime. En voor bij mensen dat je denkt, motherfucker, meen je dat nou? Echt waar? Mensen dat werken in corporation institution. Doe deze dingen. Dus, ja. Een maakman gaat niet, ik zeg ik toch, die hebben een maakman gepakt. Deze maakman werkt voor some sort of international organisatie. Dat voor mensen binnen in Nederland onder valse benodigheid.
This is an international smuggling operation. Het komt tot een eind nou. Omdat mensen nou recognize wie is de maakman. En nou have ogen op de maakman. En wat de maakman was aan het doen. Illegal mensen in Nederland invoeren onder valse benodigdheid. En dit is wat ik heb gezegd. Ja? Dit is wat ik heb gezegd. Want in 2017 to 19, wanneer ik was in Amerika, en dat is de reden waarom ging ik naar Amerika, want mijn huis was ingebroken en ik krijg geen hulp in Nederlands om te weten wat precies is gebeurd. Wie heeft in mijn huis ingebroken? En toen ik ging naar Amerika en begin en ik zeg, de Nederlandse overheid moet hier opletten omdat iets klopt niet. Oké? En daar het is. Deze maakman. Wie is deze maakman en hoe komt hij terecht in Nederland? Nou, dat gaat het even zien. Nou, we zien nou hoe een weeskal hebben een nieuwe start gekregen. Mensen nou recognize dat een weeskal komt op met heel veel geld. En hoe een weeskal hebben een nieuwe start gekregen. Omdat iemand heeft betaald een weeskal om iets te doen en het komt nou allemaal uit. Allemaal uit. Het komt nou allemaal uit. Oké, nou bekijken we een situatie. En we bekijken een situatie waar een corporation institution nou zit een tekstbrick van jullie Ramman en een Scorpion koppel in de buitenlanden. Jullie Ramman en een Scorpion koppel in de buitenlanden hebben deze criminal offense opgezet. Jullie en een Scorpion koppel in de buitenland hebben teken een Stenbosch en haar familie teken gewerkt. En tekstbrick tussen u en de Scorpion in de Verenigde Staten of Scorpion in de buitenlanden. Het komt nou uit. De waarheid is hier uit. Dus jullie Ramman, dat zit some sort of a criminal offense te doen. Jullie worden echt gepakt hiervoor. Dus mensen nou zien dat een huis is voor een Stenbosch vrouw. Is een divine empress. Deze vrouw zit in de 9e huis. Is een vrouw, een buitenlandse vrouw. En is een divine empress. Mensen nou recognize dat dat was de vrouw informatie. De man heeft de vrouw huisinformatie en heeft geld daarvan verdiend. De man gaf de vrouw huisinformatie aan een criminal Ram, dat is in Nederland, Leo, dat is in Nederland teruggekomen. En laat die vrouw onder die vrouwnaam leven wanneer de vrouw woont in Nederland voor hoeveel jaren. Omdat die vrouw zegt, nee, ik wil geen zaken met je doen. En de reden is dat de vrouw recognized dat die man en de vrouw en zijn vrouw was niet kosher. Die had geen geld. De man zit andere mensen data en informatie te verbruiken. De vrouw van de man was van op de hoogte wat de man zat om te doen. De man woonde met een kreefvrouw, is zijn vrouw. En de vrouw was van op de hoogte dat de man ging naar andere mensen, naar andere mensen data en informatie zitten verbruiken. Want zij had de Stenbosch gebeld en zei, laatste nou, ik kom achter dat mijn man zit andere mensen en alle de post was in zijn auto in de garage. Dames en heren. Maar dat je gaat een buitenlandse vrouw, omdat de buitenlandse vrouw is een empress. Ze zegt nee, nee, ik wil niet met je werken. Want de vrouw recognized, nee, deze mensen zijn niet kosher. Je bent zo lang in Nederland en je bent over de 60 en je hebt niks met je leven gedaan. En op je 60 kom je om niks te zitten vanwege dat je likt om de mensen op. En je vrouw weet daarover, omdat je vrouw heeft de auto gepakt en recognize dat je hebt heel veel posts in de auto. Posts van andere mensen, informatie en data wat je zit om te verbruiken. Dit gebeurde in 2004. En als er was een onderzoek dat was gedaan, het zal niet zo verspreiden dat de Stenbosch vrouw van out of America kind is nou vermist. In Amerika. Hier het is, dames en heren, en nu komt het uit. Die brak in de vrouw huis en gebruikt legal documentatie van de American vrouw. Omdat is een Stenbosch. Omdat ze zegt, nee, ik wil niet met jullie werken. En die kind van die man had die vrouw echt geadviseerd. En mijn vader is verschrikkelijk. Pas hier even op, omdat mijn vader is niet goed bezig. Die kind was right. Daar het is, dames en heren. Maar ja. Nou, de waarheid komt nou uit. Omdat mensen nou recognize hoe deze Ram heeft zoveel zaken, zoveel dingen, zoveel connectie en zoveel dingen. En nou mensen recognize dat hij had connectie met een maakman. Dat is een criminal
human smuggling operation waar die smuggle mensen vanuit Amerika in Nederland, dat is illegal mensen, is een grote bende. Ja, here it is. Maar ik heb gezegd, de fout wat hij deed, was om de Steenbok-vrouw informatie te access. Dat was de fout. Want dat is niet een domme vrouw. Dat is een vrouw dat weet, hey, iets klopt hier niet. Dus here it is, dames en heren, is de huis van de Steenbok-vrouw. Steenbok-vrouw uit de buitenlanders vanuit Amerika. En de man heeft in de vrouwhuis ingebroken en haar informatie zit te kopie. Geef het aan andere mensen om in Nederlands te komen en echt aan de mensen. De vrouw zat in haar huis en meerdere mensen hadden de vrouw data en informatie buiten. Dus ja, als Stier nou gaat helpen, een Steenbok-vrouw om geld te terugkrijgen, omdat nou de vrouw heeft de rechte en als Stier heeft evidence en recognize wat is gebeurd met de vrouw. Oké, dit is een Steenbok-vrouw dat komt vanuit het buitenland. Ze komt vanuit Amerika. Ze spreekt met een American accent. Motherfuckers. En nou mensen recognize, als Stier nou recognize hoe deze man had zoveel access tot bepaalde data en informatie is door de vrouw informatie was geaccessed. En de vrouw zit om de bel om te trekken, om te zeggen, laatste nou, mijn huis was ingebroken. Wanneer ze ziet dat ze krijgt geen help, ze ging naar Amerika. En zo komt ze daarachter en recognize wie was daarachter. Want ze gaf de politie die USB-stick met die man initial daarop. En here it is, dames en heren. Jullie Ram hebben die vrouw zoveel opgelikt. Deze Ramman. En nou mensen gaat nou recognize. Dames en heren, je wil niet weten wat gebeurt. Dus nou, deze man dat is gepakt. En de rechter zit deze man om te bekijken. Is een waterman. Een waterman is nou gepakt. Omdat de Ram gebruikt de waterman om in contact te komen met de buitenlandse vrouw. Ze is niet buitenlander, ze is Nederlands, maar ze komt vanuit Amerika. En ze woont hier over 30 jaar. En nou wat mensen recognize is dat de Ramman betaalt de waterman om te connecten met de vrouw. Zodra de waterman kon in de vrouwhuis bouwen. Want hij zegt tegen de waterman dat het was zijn huis. De vrouw kent deze man alleen van zijn vorige werk en ze zegt nee. De man was niet kosher. De man is bekend voor een criminal. Oké? En nou de waterman nou recognize. Fuck. Ik had dat niet geweten. Ja. Google motherfucker the name. Oké? De man is bekend in Nederlands voor oplichterij partij. En here it is. De rechter nou recognize how de man is in contact gekomen met de waterman. En de waterman gebouw aan de vrouwhuis, zodra hij kon access in de vrouwhuis, want daar is some soort van documentatie wat hun was op zoek. Maar de vrouw had al van de vrouwhuis is ingebroken, ze hebben haar spullen weggehaald uit het huis. Dus toen de mensen zitten om te bouwen en ze hadden kluis in de huis, ze hebben de kluis weggehaald. En toen was de waterman pissboos en toen de vrouw weet, motherfucker, iemand heb je gestuurd bij mij omdat jullie zoeken wat papier en jullie willen bij mij komen en access naar mijn huis hebben. En toen de man zegt, ja maar ik wil een sleutel. En je zegt, nee, ik ga, weet je, die vrouw zegt, nee, ik geef je geen sleutel. Wanneer de vrouw weet wat is gebeurd in haar huis. De vrouw zegt, nee, ik geef je geen sleutel. En de man was helemaal pissboos. Omdat de man had de sleutel nodig om aan deze ramman te geven. Zodra hij kan binnenkomen in de vrouwhuis wanneer de vrouw is niet aanwezig. Oké? Dames en heren, er is criminality in Nederland. Er is heel veel criminality in Nederland. En het is niet gedaan alleen bij buitenlandse mensen. Geloof me. Dus de rechter nou recognize wat is gebeurd. De rechter nou recognize hoe een ramman had zoveel documentatie en informatie van een visperson en een Steenbok person. Mensen nou komen nou achter hoe dat man had zoveel informatie over deze twee mensen. Is dat die vrouwhuis was ingebroken in 2012 en iemand heeft het onder de tapijt geveegd. Ja, en probeer daar bovenop, dames en heren, met de disrespectfulness, dat ja,
De vrouw is gewoon gek. Nee, de vrouw is niet gek, motherfuckers. Oké? Want jullie denken dat is iedereen is gek. De vrouwhuis was ingebroken en als ze hebben gevraagd is dat het wordt onderzocht omdat haar ouders, dat is overlijden, haar overlijden ouders in Amerika, papier en informatie en haar kind in Amerika, papier en informatie was in de huis. En dat is waarom ze hebben gevraagd. Dus je slachtoffer helpt, heb ik gewoon niet geholpen omdat het is nou, hoeveel jaar van 2012 en mensen nou komen echt achter nou wat is gebeurd. Hoeveel verzekering en opgelikterij van hypotheek en dat soort van dingen. Als jullie had gewoon gelaatst wanneer de vrouw zei, mijn huis was ingebroken. Ja, dames en heren, dat is al de cookie. Dat is nou direct te recognize Jezus Christus. Ik bedoel, dames en heren, kijk, en this is how, what fucked up de bevolking in Nederland, is dat sommige mensen snappen het niet. Als je ingebruikt in iemand on the space, oké, dat fucked up another person. Omdat diegene weet zijn huis en weet wat is waar en wat is waar. Maar dat je gebruikt iemand en laat de person echt verbouwen in de vrouwhuis. Omdat de person zegt, ja, ik ga daar wonen tijdelijk. Wanneer de persoon ligt en bedrieger, jullie allemaal moeten in de gevangenis gaan. En in Nederlandse gevangenisstraf is te makkelijk voor jullie mensen. Daarom jullie mensen doen zoveel crime. Hier. De vrouw gaat al haar geld terugkrijgen. Godverdomme. Jezus. Oh. Oh, oh, oh. Oh, oh. Ontrek. Ontrek, zwaar ontrek. Dus ja, de waarheid komt uit over jullie ramman. Mensen don't recognize. Omdat een cycle is nou over. Omdat mensen nou recognize hoe kom je aan zoveel informatie en data van iemand. Je hebt in de vrouwhuis ingebroken en je vrouw moet ook gepakt worden. Omdat je vrouw was van op de hoogte in 2011, 12, dat jij zat met andermans data en informatie te verbruiken. Je krijgvrouw was van op de hoogte. Daarom de Stenbock-vrouw is zoiets als Jezus Christus. Dat jullie zijn hier geboren en hebben niks gedaan met je leven. En op deze leeftijd, nee, ik ga niks doen met jullie. Dus jullie hebben de waterman ingebracht, zodat de waterman kon in de huis verbouwen en probeer om te zeggen dat hij gaat daar wonen en laat de waterman kind, de tweeling, even access de vrouw telefoon om informatie af de vrouw telefoon op te halen, omdat jullie wil de vrouw huis. De vrouw, dat is de enige persoon dat leeft in de huis toen de huis is verbouwd. Dat jullie dat vrouwhuis willen hebben. Jesus fucking Christ. Dus, jullie hebben koekoe. Jezus Christus, dat is zwaar criminality. Ik weet het niet. Dus ja, mensen nou recognize dat de Leon, nee, dat Leon is niet de juiste persoon. De vrouw informatie was uit haar huis uitgehaald. Mensen nou recognize. Een groot beoordeling is nou hier, omdat mensen, een corporation institution recognize dat de vrouwhuis was ingebroken en er was geen onderzoek was gedaan. Oké? En dat is hoe jij komt met de vrouw data en informatie en de familie informatie. Dames en heren, is waar dingen dat is in Nederlands gebeurd. En al de vrouwen zitten te vechten en te vechten en te vechten om haar houders, haar dode houders in Amerika en hun informatie te beschermen. Ja? Deze fucking criminal man zit, ja, de vrouw is vanuit het buitenland, is naked house. En is een stand-up person. En ze staan op en zeggen, dames en heren, mijn huis is ingebroken. En whoever they did, have a sluiten van haar. En ja, dat is hoe de vrouwhuis, mensen is in de vrouwhuis. De mensen maken foto. Dames en heren, de vrouw maakt foto. En de vrouw laat de foto zien. En de volgende dag komt ze. Fucking in de cold van winter. De mensen zeggen, ja, is de wind door de ram. Wanneer de vrouw ging aan hem, naar haar partner.
How the fuck moet dat win van de ram wanneer de vrouw vrijdagavond ging naar Arnhem en komt zondag terug en recognize dat de documentatie en informatie dat ze legt op haar bureau in haar office is gewoon veranderd en iemand ging daardoor. Ze maakt foto. Niet iedereen is gek, dames en heren. Mensen zorgen dat ze foto maken is één ding, een zwart-wit. Foto. En de vrouw laten zien, nee, het klopt niet. Iemand is in mijn huis in geweest. Je kan niet fucking in iemand huis gewoon gaan voor wat? Voor wat? Omdat de persoon doet goed in het leven? Omdat de persoon heeft iets beter dan jou? Dat is geen reden om in iemands huis. Moet even op iemand rekenen. Kan even bekijken om te zien wat ze zitten doen. Ze hebben fucking salaris. Dat is hoe ze kunnen huis kopen. 9 jaar hebben ze gewerkt bij een bedrijf. Toen werkte ze daar en ze hebben haar huis open. En door wat jullie hebben gedaan, hebben ze voor zichzelf gewerkt en dan ze gaat terug. Het is fucking criminal, man. Heeft niks met zijn leven gedaan. Dan mensen oplichten. Creëert criminal offensive met mensen. En wanneer ze zegt, alsjeblieft kan jullie het opzoeken. Ik ben de enige kind. What the fuck? Neem je fucking Nigeria or Dominican Republic hier onder de vrouw name? Om de vrouw reputation kapot te maken? Zo werkt het niet, dames en heren. Het maakt niet uit de kleur van iemand. Het maakt niet uit de kleur van iemand. Er is onjuist dat is gebeurd. Het moet worden uitgezocht. Daarom zoveel mensen is zo fucked up. Vanwege, maar dat gaat mij niet fucked up. Ik ga het zelf onderzoeken. Mijn huis, mijn informatie, mijn data. Dat kan niet. Dames en heren, kom op nou. En dit is wat ik zeg tegen jullie. Wees voorzichtig. Wees voorzichtig. En wanneer ze zien dat ze kon niet in de vrouwhuis, omdat de vrouw had dingen sluiten, de politie zegt nee, het klopt hier niet. En wanneer één politie zegt dat, hey, het klopt hier niet. De vrouw ging naar Amerika en ze komt terug. De vrouw had een tumor echt in haar hoofd, dames en heren. Een tumor in haar hoofd vanwege de stress. Maar in de tussentijd ging haar en haalde haar diploma, boom, in één keer, zonder dat ze weet wat was aan de hand met haar. Ja? Dat betekent is iemand dat is echt kopie en ze weet haar dingen, ze weet haar werk. Ja? En wanneer die recognize dat die kon niet in de huis, omdat de vrouwpartner is weg van Arnhem naar Rotterdam gaan wonen met de vrouw. Omdat die man denkt, what the fuck gebeurt? Geef zijn eigen huis op en woon in ditzelfde huis, wonen in ditzelfde huis om de vrouw te beschermen. En niemand recognize. Die man is in de vrouwhuis ingebroken omdat de vrouw zegt, nee, ik wil geen zaak met jou doen. En dan, een paar jaar later, die zijn another motherfucker dat wil in de huis bouwen. En heb die vrouw informatie. En wanneer die verbouwen man recognize, nee, je krijgt niet wat. Ik zei, de klas is daar, je krijgt geen klas en je krijgt geen sleutel. Je krijgt geen sleutel in mijn huis om te komen. Gelukkig heb die vrouw denk, hey motherfucker, ik vertrouw je niet. De man heeft gecreëerd een andere persoon als een bouwer in de vrouwhuis te gaan om meer de papier, omdat whatever papier die had gekopieerd, apparently de mensen willen de original, dus motherfucker, the American government have the motherfucker. En you mensen, dat allemaal hier aan gewerkt en access de data en informatie van de dode American citizen, you motherfuckers, moet betalen voor wat jullie hebben gedaan. Het is niet normaal. Dat is criminaliteit. Misschien iemand moet jullie even vertellen wat jullie hebben gedaan. Dus dames en heren, ik laat het hier als motherfuckers. Ik weet het niet. Het is niet normaal. Nee. Oh nee, het is niet normaal. Maar iedereen is gek, behalve van, je weet het wel. Maar niet iedereen is gek. Mensen maken foto's en mensen nemen alles op. Niet iedereen is gek. Er zijn sommige mensen, dat is echt slim mensen. En die analyse alles.
En die recognize wanneer iets klopt niet en iets klopt niet. Dus ik wens jullie succes.